Vandaag heb ik weer een leuke do-it-yourself voor jullie. Ik ga namelijk sassijzenbroodjes maken. Super lekker. Nou, wat heb je daarvoor nodig? Natuurlijk bladerdeeg, rundegehakt, 2 eitjes, 1 voor daarin en eentje om te bestrijken, wat paneermeel, een uitje, knoflook, komijn, cayennepeper, zout en mijn secret ingredient, ketchup. Dat maakt het echt super lekker. Verwarm de oven voor op die hete luchtstand, ongeveer 200 graden. Ik doe het gehakt in een kom. Snipper ik een uitje. Dit gaat bij het gehakt. En dan gaat er knoflook bij. Ik doe 2 teentjes, want ik hou heel erg van knoflook. Maar 1 kan ook. Vooral als je een date hebt. Dit gaat er ook eventjes bij. Nou, het gehakt ga ik lekker op smaak brengen met uiteraard zout. En er gaat wat komijn in. Wat cayennepeper. En ketchup. Die tip heb ik van Johnny Boer. Ja, niet persoonlijk natuurlijk. Maar hij doet het in zijn gehaktballen. Dat zijn de lekkerste gehaktballen ever. Dus ik denk dat het ook heel lekker is in een sausijzenbroodje. Gaat er een eitje bij. En dan gaat er nog wat paneermeel bij. Want het mengsel moet licht plakkerig aanvoelen. Dus als het te nat is, moet je wat extra paneermeel erbij doen. En anders wat minder. En dit ga ik allemaal door elkaar mengen. Kan met je handen, kan in de keukenmachine of met een vork. Ga ik nu alleen nog even een eitje klutsen. Want daar krijgen de sausijzenbroodjes die mooie goudbruine kleur van. Ik neem een bal van het gehakt en dat druk ik even een beetje in de vorm van een sausijzenbroodje. Moet wel een beetje gelijkmatig zijn. Dan bestrijk ik dit randje even met eigeel, want dan blijft hij lekker plakken. En dan vouw ik de andere helft eroverheen. Zo. En dan druk ik hem eigenlijk heel simpel aan met een vorkje. Alleen aan de lange kant. En dan kan die op de bakplaat bekleed met bakpapier. Nou, als laatste bestrijk ik de sausijzenbroodjes nog met een beetje geklutst ei. En daardoor krijgen ze een heel mooi goudbruin kleurtje. En deze gaan ongeveer 15 tot 20 minuutjes in de oven, totdat ze goudbruin zijn. Hou het tussentijds wel in de gaten, want wordt het te donker, dek het dan even af met aluminiumfolie. Nou, dit zijn dus de zelfgemaakte sausijzenbroodjes, heel makkelijk. En ik moet natuurlijk even proeven. Ze zijn nogal heel heet. Zo lekker met die ketchup en lekker veel specerijen erin. Echt heerlijk om zelf te maken. En zoals je ziet, echt heel makkelijk. En ja, ik hoop dat je deze do-it-yourself leuk vond. Zo ja, vergeet je dan vooral niet te abonneren op mijn kanaal. Want iedere zaterdag komt er weer een nieuwe food video online. En dan zie ik jullie hopelijk heel snel weer. Doei!